Shit. Hij heet Gerrit. Hij is 20 jaar oud. Hij woont in Amsterdam-Oost. Loopt in de ziektewet. En is Ajax-supporter van het agressieve soort. Vandaag is Ajax FC Utrecht, hè? Ja, klopt. Wat denk je dat er gaat gebeuren? Wat er gaat gebeuren? Nou, ik hoop dat het wint. Maar ja, wat er gaat gebeuren. Dat is elke wedstrijd verschillend. Eén keer dan is het, dan lijkt het wel oorlog, en de andere keer dan is het net of er niks aan de hand is. Denk je dat het vechten wordt vandaag? Wat zeg je? Denk je dat het vechten wordt? Ja. Ja, het zou wel kunnen, ja. Wat zijn het voor jongens, die FC Utrecht jongens? Ja, Die dat zijn de jongens die ik echt ken. Dat zijn best wel toffe jongens. Maar ja, er lopen een paar bij die schijnen ons nogal rare joden te vinden. En, zo. En die vinden het leuk om fascistische teksten op hekken te plakken. Ja. Ja. Die jongens die zijn niet zo geliefd bij ons natuurlijk. Die krijgen wel eens een paar klapjes, als ik ken. Maar ja, het is tegenwoordig zo als politie op de bij, denk je weet het toch niet of je er wel bij kan komen. Dus hou verschil. Dat ligt per wedstrijd echt anders. Ja, we zien het toch. Dat merkwaardige uiterlijk van jou, die grote schoenen en dat kale hoofd, heeft dat eigenlijk een betekenis? Skinhead. Skinhead, dat zijn hele fascistische Ja. Engelse groeperingen. In Engeland, ja. Maar hier is het heel anders. Ik zie zelf misschien hier ook wel enkele fascistische skinheads. Maar heel weinig. Ik in ieder geval niet. En al mijn vrienden ook niet. Die zijn bijna allemaal skinheads. Wat is fascisme eigenlijk voor jou? Fascisme? Haat. Haat. Ja, ik ken me niet verenigd met fascisme. Maar haat wat tegen? Nou, gewoon, we maken mensen kapot. Die helemaal niets aan die situatie kunnen veranderen gewoon. Dat helemaal geen zin heeft. Ik zou niet zomaar minderheidsgroepen gaan aanvallen, omdat ik zelf uit een groep kom die heavy gediscrimineerd wordt. Dus nee, dat doe ik niet, daar begin ik niet in. Het is je eigen raam ingooien. Dat is ook met het voetballen gewoon. Het zijn meestal groeperingen jeugd die zelf heel even gepakt worden. Die elkaar flink in elkaar lopen te mippen, terwijl je naast elkaar hoort te lopen, weet je. Dat is wel mooi, dat is veel te gek. Zo wordt het ook eigenlijk. Reageren mensen wel eens verkeerd op het uiterlijk? Ja, zeker. Hoe dan?
Ja, ik heb wel eens 2 Pakistaans tegengekomen die gingen solo. Siga. Wat doe jij dan? Ik heb gestaan. Inderdaad een tikje afgedaan. Want? Nou, die gasten die waren gewoon... Ik liep daar gewoon heel relaxed. Ik deed hem geen kwaad. Met mij ook niet, maar... Ik liep gewoon zo trap op en begin de sigaar te roepen tegen. De andere woorden, je bent een fascist. Nou, dat hoeft voor mij niet. Voel je je eigenlijk vaak aangesproken? Nou, dat is niet aangesproken. Het was gewoon tegen mij bedoeld gewoon van... Fascist. Maar word je gauw kwaad, laat ik het zo zeggen? Dan ben ik wel op zijn maat, ja. Dat wel. Dat is een IRA-affiche. Nou ja, niet echt hier hoor. Daar heeft er wel bij te maken, ja. Over die vermoorde gevangenen. Die hongerstakers. Identificeer je daarmee met de IRA? Nou, niet echt identificeren, maar het is kijken wat hun naartoe kan gewoon niet lezen. Ik bedoel, ik zal die hier ook niet helemaal goed praten, maar nou, wat hun doen, dat kan helemaal niet. Ik bedoel, die Ierse mensen hebben ook recht op vrijheid. Dat is waar, ja. Nou, en ik vind dat ze die moeten geven. En de eigen leider die maar eens een keertje erbij moet werken. Ja. Dat ze maar eens een keertje moet vallen, van de paard af moet vallen. Voel jij jezelf ook een soort guerrilla? Ja, guerrilla tegen de maatschappij, ja. Soortement. Ja, niet echt. Ik probeer wel de maatschappij te schoppen, dat vind ik. Waarom? Nou, ik bedoel, jarenlang naar school geweest. Moest je in het rijtje lopen, net als alle andere mensen. Maar nou, als je dan uiteindelijk wat van de maatschappij terugverwacht, krijg je niks. Ja, schop in je rug. En dan gaan ze heel moeilijk doen over uitkeringen en zo. Nou ja. Ze geven ons niks. Maar wat zou je van de maatschappij kunnen verwachten dan? Nou, ik bedoel, ze laten je een heleboel denken, ga op bergen, maar ze geven je niets. Ze geven echt niets. Ze proberen alleen maar zo vaak mogelijk dat je je kop haalt, dat je niks zegt, dat je bek open doet. Anders word je te gevaarlijk voor ze. Wat is dat voor affiche? Why? Waarom moeten er steeds mensen daar gaan? Waarom wordt er toch steeds oorlog gevoerd? Denk je dat wel eens van jezelf? Why? Als je iemand in elkaar staat te slaan? Of... Ja, sure. Ik denk wel eens van shit, waarom nou? Maar ja, als er eentje met een mes voor je staat, dan heb je weinig tijd om voor te denken, denk ik. Toch is het eigenlijk raar, hè? Dat je aan de ene kant denk je bij jezelf bij zo'n affiche over oorlog zo why. En toch tegelijkertijd dat vind ik... Ja, maar dat is het nou juist. In deze maatschappij is het zo, je zou wel moeten vechten op een bepaald moment. Ze dwingen je gewoon, weet je. Is het niet bij voetballen? Kijk, ik bedoel, een paar jaar geleden zijn de supporters inderdaad begonnen. Maar nu is het wel zo, nu gaat de politie begint bijvoorbeeld al op de meppen, weet je. Je hebt zelf gezien hoe panisch ze constant over vakken lopen erin en zo. Ze zijn allemaal gestoord, die gasten. Die zijn allemaal doorgedraaid, weet je. Nou, dan lokken ze je echt uit. Nou ja, dan krijgen ze dan ook elke week. Heb je wel eens politieagenten in elkaar geslagen? Politieagenten in elkaar geslagen? Nee, ik heb wel diverse keren gezien, maar echt in elkaar geslagen? Nee, nooit. Als je de kans kreeg, zou je het doen? Ik denk het wel, ja. Ik bedoel, ze slaan mij ook in elkaar als ze de kans krijgen. Dus ogen omhoog, tand op tand. Shit, zo.
Wat denk jij van de wereld als je om je heen kijkt? Ja, aardige plullen zijn, hè? Ja. En vind je dat nou echt? Ik vind dat namelijk niet zo. Ik vind er altijd dat er ook wel hele aardige dingen aan zitten. Ja. Het is maar of je de mogelijkheden hebt om dat te zien. Hoe bedoel je? Nou, alles draait om geld, toch? Ja, en als je geen geld hebt, dan zie je ook gewoon moe. Dan krijg je ook gewoon moe. Zo makkelijk ligt dat. Je kunt het niet heel duidelijk zien, maar gewoon als je erin zit, dan merk je dat wel. Nou, kijk maar naar achteren, die er allemaal schaalt gezouden moeten gaan. Wat voor zo doen Diepe schulden, iedereen moet een mooie auto hebben, iedereen moet mooie spullen hebben. Nou, dat maakt het allemaal niet makkelijker. De mensen worden chagrijnig en dat soort dingen. Nou, en de nieuwbouw is ook bullshit. Wat is bullshit? Nou, weet je, het zijn huizen die wel mooi zijn, maar onbetaalbaar gaan. Nou, dan worden die mensen ingestopt. Ze komen steeds dieper in de problemen. Ze blijft het doorgaan. Je bent in deze buurt geboren, hè? Ja, hierachter. Hoe oud was je toen je zo over deze buurt ging denken? Hoe oud was ik? Jaren 15. Toen opende ik mijn ogen. Toen zag ik zo lang zeker wat er ging gebeuren. Ik ben wel van die fascisten gisteren hoor. Shit man. Donker fascisten. Ik denk wel, als ik zo naar je zit luisteren, dan denk ik de hele tijd van... Eigenlijk leeft hij dus in een verkeerd land, hè? Eigenlijk moet hij dus in een land leven waar een beetje oorlog is. Of een beetje bezetting of zo. Ja, maar dat is hier toch eigenlijk ook wel. Alleen het is een stille oorlog, niemand merkt het. Maar het is toch constant oorlog buiten. Ik merk dat niet zo. Hoe Nee. merk je dat dan? Hoe merk je dat? Ik zit er middenin. Hier al ontruimingsbevel, je wordt wel constant op achteraan gezeten, dokters die je niet geloven dat je ziek bent, weet ik wel. Al dat soort dingen, dat wordt constant maar gepusht en gepusht en gepusht. En als ik bier drink, dat is niet goed. En als ik een jointje rook, dat mag niet. Ze willen mij gewoon dwingen. Ik moet leven zoals hun dat willen. Nou, dat maakt zelf wel. Hey, laten we die marktkraam even leeghalen hier af. Met die vraatkerel. Toch een rare kale kerel. Moet je nou, moet je. Wat even roken, kom op dan. We gaan in het voordeel hoor. Moet je weer stellen. Hey, bondjassen. Hey, wat heb je die gepikt, hè? Wat heb je ze gepikt, hè? Boefie. Boefie. Ja, ja, dief, hè? Maar... Ja, stelen, hè? Pikken, hè? Niet verstaan. Au. Ik heb een lach hier op de markt, hè? Oh, ik ga nou een pit op hebben. Er gebeuren wel positieve dingen ook natuurlijk. We hebben hier in de Oost nog de massa dat we een goede jeugdsociëteit hebben. Weet je? Iedereen ziet dat als een plaats waar de criminaliteit hoog viert. Maar het is juist een plaats waar de jeugd rust. Want ze maken het ons aardig moeilijk te baden.
Ze geven je gewoon, je komt met je vingers boven de rand van de put en dan gewoon hun de kaart opslaan. En zo de mythe hier weer naar beneden. Ja, heb je nou echt dat gevoel? Want volgens mij Ja. kan je toch, als je een beetje creatief denkt... Creatief ding. Het wat dan? Het lijkt allemaal zoveel, maar wat hebben we nou? Kijk het nou eens. Hou het nou eens neer. Vergelijken met mensen die een beetje makkelijk geld uit kunnen geven. Wat hebben wij dan? Niks toch? Ik bedoel, ik kan geen geld uitgeven, ik heb geen geld. Dus ik kan het niet uitgeven. Dus kan ik zwaar opbouwen. Dat betekent dat je niet naar een biscoop kan of zo. Nou, dan moet je piraatje kijken. Maar zelfs dat mag niet meer. Zelfs dat wordt... dat mag niet. Je mag niet genieten van het leven. Ja, en ik probeer wel. Ik ben creatief bezig. Daarom lijkt mijn leven wel wat. Je ziet het bekijken zo. Maar dat is helemaal niet zo. Dat is bullshit. Weet je? Maar dat is wat ik ervan maak. Want over 5 jaar of misschien wel overmorgen drukt er toch zo'n een of andere imbeciel op die knop. Dus ja, dan kan ik buiten leven als ik mijn geld naar de andere bank breng. Niet hè? Ja, dan zou ik het toch wel naartoe brengen. Maar dan heb ik nog genoten van mijn leven en nu niet. Zo makkelijk ligt het. Hey, zullen we even gaan stenen gooien? Nee, ga je niet. Ik zit meer dus op de... Gaan we stenen gooien. Stenen gooien. Zou ik lullig eigenlijk. Ik ben nou bezig met een bal, maar dat valt me wel uit. Zit even meer dus op, Gilly. Ja, ga je gang. Alweer? Ik ken het niet meer. Brussel. Waar gaan we er naartoe? Erin? 6. Ja, sorry. Wanneer? Hè? 6 uur bij vandaag. Ik moet een geld halen, hè? Ik heb een gewone shit bij me. Je moet even geld halen. Hoezo? Je moet een geld even bieden voor je toe. Ik heb me al geld. Mm. Nee, dank je. Ik moet Oh ja, dat flip ik, ja. Hallo, Robbie. Dat flip ik eigenlijk ook van, weet je. Ik moet ook eigenlijk geld hebben direct. Maar dan moet je er wel. Het duurt al nog lang voordat ik geld krijg. Ik loop nooit een A5 tegen mij in de buurt. Stenen gooien, stenen gooien, naar de M1. Stenen gooien, stenen gooien, stenen gooien, voor de M1. Hey, gooien. Er gebeurt zoveel echt. Als ik het allemaal moet gaan vertellen. Maar er gebeuren wel, ja, happy vechtpartijen. Maar geef een voorbeeld. Ja? Feyenoord, dat is wel altijd buiten. AZ Liverpool, dat is ook leuk. Met ook flink gemikt. Nou, en Ajax tot de Hotspur, dat is ook wel gezellig. Nou ja, en als ik hier nog wat door blijven gaan. Maar dat is gewoon een beetje elkaar slaan of gaat het verder dan dat? Ja, meestal Mis je de helft van de wedstrijd? Meestal is het vast slaan, ja. Maar je hebt van die knakkers erbij, die komen met messen, nou ja, dan gaan ze meteen
Dat vind ik gefukt, weet je. Doe het eens met mijn handen, vind ik wel heel leuk. Gewoon ouderwetse knoeppartij is leuk. Dat is Gewoon een leuk. keertje. Maar dan niet... Maar zodra ze met mes komen, ja. Dan wordt het kassa, stenen gooien. Beetje stenen op zijn pannen zo. Ben je niet bang dat er binnenkort eens een keer een dode valt? Ja, die vallen iedere minuut van de dag. Ja, of het nou... In het verkeer, Ja. overal, kijk maar naar. Neergeslagen. Ja, dus dode vallen er elke dag. Ja, maar er valt nog wel een keer in de oude. Ja, natuurlijk. Ik denk ook dat het een dode man is. Ik hoop alleen niet dat ik het meisje was. Ik hoop ook niet dat ik degene ben. Nou, dit is toch mijn laatste seizoen. Dus, Het zou jammer zijn als je nog even je laatste seizoen ja, zou doen. maar kijk, als ik in mijn rug gestoken word, dan doe je niks aan. En dat kan gewoon gebeuren. Want als je die groepen zoals Feyenoord en Den Haag bekijkt, die zijn helemaal gestoord, die gasten. Die lopen met kapmessen en weet ik veel wat voor troepen. Jullie niet? Nee, daar ben je niet goed bij jou afgeslaan. Vraag of je nog even de grond doet een Pietje van de Veer. Onze tweede handslagen. Pietje van de Veer kan niet worden. Nee, maar echt, dat soort gasten vind ik niet normaal. Die zijn niet goed bij naam. Als het vecht is bij stadion, wil niet zeggen dat ik het er altijd mee eens ben. Maar als ze mij rammen, ram ik wel lekker terug. Dan doe ik het wel met mijn handen. Dat is wel even hier. Dan elkaar afdagen met kettingen en messen. Dat zou definitief helemaal niet leuk. Is een wedstrijd eigenlijk leuk als er niet gevochten wordt? Nou, nee. Valt wel een keer wel, maar meestal valt het wel tegen. Is er geen sfeer op de Maar ja, weet je wat het is? Elke wedstrijd wordt er gevochten, hoe dan ook. Er wordt altijd klappen uitgedeeld gewoon. Al is het Go Ahead Eagles, er wordt nog op een tik uitgedeeld gewoon, in ieder geval. Of hebben we geschoren. Of wordt geschoren, ja, kaal inderdaad. geschoren, ja. Er werd er zondag eentje even heavy kaal geschoren. Hoe dan? Met een hand om de huis. Ja? Dat was echt dik, man. Ik ben helemaal geknipt. Gelijk skinnen. Ja, als ik meteen skinnen, dan wat krijg shit. Die dikke. Wil je echt gaan eens zien, man? Alle rare pannen, die gaan met 2 gladen erin. Houden elkaar doen. Maak een mosterd erop. Ja. Maar dat vond hij zelf waarschijnlijk niet zo leuk eigenlijk. Nou, dat weet ik niet. Ik heb hem niet horen halen, dus het zal wel mij van. In de Jordaan, zie je al de Joden aan de gaskastaan. Bij ons in de Jordaan, zie je de Joden aan de gaskastaan. En schreeuwen. En dan wordt het is geen Jood, het is een kanker Ajax ziet. La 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 la. Het is geen Jood, het is een boot, het is een kanker Ajax ziet. Als je het doet, dan moet je het leuk doen. Moet je van iemand pakken die het echt kan missen. Zoals? Nou, grote winkelbedrijven, die kunnen wel het een en ander missen, weet je wel. Stelen. Hè? Pikken. Ja, die kunnen rustig wel een paar dingen missen, dat is geen probleem. Vind je ook dat het moet eigenlijk? Nou, iedereen doet wat hij wil, hè. Ik hou niet van moeten. Alles wat moet, dat flip ik op. Dat moet ik niet. Ik moet niks. Ik wil. Nou, alles wat ik wil, dat is oké. Want daar sta ik achter. Dus ik hou wat anders dan moeten. Maar ik bedoel, vind je het terecht om te pikken van een volle groot warenhuis? Ja, maakt het maar. Die hebben toch genoeg. En dat niet alleen. Kijk, ik bedoel, als je ziet hoe hun met hun geld omspringen, weet je. Wij mogen niet, als je gepakt wordt voor, weet ik veel, een prutdingetje pikken bij de bijenkorf, word je afgevoerd als crimineel als je een klein jongetje bent of zo. En als je ziet wat hun doen in de derde wereldlanden met hun poen, en overal om ons heen, waar ze in speculeren en weet ik veel. Nou, dat mag wel. Maar er vallen ook douwen bij. En er gebeuren ook dingen die jou niet kunnen. Beur niks uit, beur niks uit. Schop ze de kanker, beur niks uit. Beur niks uit, beur niks uit. Schop ze de kanker, beur niks uit. Skinheads, skinheads. Utrecht,
Schopsele kanker, Utrecht. Utrecht. Dubbel, ja. Hey, oké, wat al? Morgen televisie. Ja, echt. Ja, Peger toch? Ja, geen jas, geen jurk. Hij heeft een broek en een jurk. Zo, is een lekker blauwtje, hè? Lekker, hè? Hij is scheerapparaat vakantie geweest, hè? Zeker naar New York. Trip door Amerika gemaakt, scheerapparaat. Zonder scheerapparaat. Griet, titelaar, wie maak jij vanavond wat? Griet, titelaar, we gaan je achterna. Er staat een baard in de brand. Oh, een vaart in de blauw. Nog niet. Even vuur pakken. Zo. Toen ik klaar was ik gewoon een pleurislijstje. Voor de buurt, voor de kinderen die om me heen speelden. En ik deed alles wat verboden was. Tenminste verboden was wij voor de jeugd dan. Zo. Maar dat was niet wie ik was gewoon. Op een bepaald moment ben ik gaan blauwen en ben ik gewoon geworden wie ik nu ben. En daar ben ik heel blij mee. Wat was het verschil? Wat veranderde er? Nou, wat veranderde? Ten eerste mijn gedrag tegenover bepaalde mensen. Gewoon, ik had gewoon een hekel aan alles om me heen. Gewoon. Niks. Alleen ik was belangrijk. Gewoon. Nou, dat heb ik nou wel verleerd. Ik bedoel, ik begrijp nu als een Rasta tegen mij zegt, weet je, van Babylon is falling gewoon. Dat begrijp ik nu. Babylon is falling. Ja, Babylon is falling. Weet je, Babylon is de maatschappij en die moeten we omverschoppen. Ze geven je niets. Weet je, ze stoppen je in baai, ze weet ik veel wat ze met jongeren doen. Ze een keertje over de strijp gaan. Maar sowieso wordt keihard aangepakt. En nou, kijk maar om je heen. Kijk maar bij mijn vrienden. Allemaal werkeloos. Geen toekomstperspectief allemaal. En er komt ook niets. Dan moet je gewoon met hem praten als een normaal ouder, weet je. Je kan hem niet trappen, man. Ik vou te embora para frente aos tribunais, sério. E ele vai, man. Laat ik hem gewoon in zijn kleine wijsheid, weet je. Omdat je groter bent, dan ga je hem niet slaan. Ik vou big man op pura sandis jama. Amai tanso, mas não vale para ser a matar a bomba de man foi Dat is goed. Hey, omdat ik het laf vind, weet je. Het is geen laf, het is geen laf. Gerry, je pakt zo niet, Gerry. Ah, je pakt zo niet, jochie, ja. Dat ik graag voor het bek getimmerd, serieus. Dat ik graag gedaan. Jongens, wij zien dat goed. Huh? Ja. Dan wat ga jij doen? Jij gaat ook niets kunnen doen. Nee? Wat zeg je? Wat denken jullie? We denken niks meer, we denken niks. Stop dan. Go ahead. Kom jullie nou? Ireno, bisuku trabalho. Huh? Na actie man zijn. Omdat jullie lafers zijn. Ja, is geen lafheid. Doen we het dan, we doen we het dan. Bek houden. Huh? Doe ik het dan? Bek houden.
Doe ik het dan? Dan wat ga jij doen? Want dan slaan ik je poren met elkaar. Ja? Ja, sure. Dat denk jij? Ja, man, ik trap je fijn, je bent niks, man. Je trapt me Je bent fijn. gewoon een Ik kalo ben mezelf, neger, meer ik ben je ben niet mezelf. gewoon. Weg. Ik ben mezelf. Ja, maar kijk, hé. En als Je moet mij niet aanspreken als ik iets niet doe. Hé, je moet mij niet aanspreken als ik iets niet doe. Je moet je bek houden gewoon. Waaghoven. Moet je bek houden tegen mij. Ja, oké. Dan moet je dat doen. Dan moet je niet Ik doe toch niks? Ik pak geen kleine jongetjes hoor. Dat zie je mij niet doen. Je moet mij niet voor lafheid uitschelden. Kijk, daarvoor jij je aangesproken. Nee Dan moet jongen, je jij bek houden, spreekt jullie. Dan moet jij je bek houden. Maar jij moet je bek houden gewoon. Niemand van jullie. Ben groot jongen. Goed. Geen van jullie. Ah jongen. Die mogen komen. Ja, sure. Met een snoetje. Jongen, ik pak geen veentjes hoor. Ik pak jou wel. Kiss my ass. Ja, oké. Jij mag ook met deze. Wat ga je doen? Wat ga je doen? Wat ga je doen? Wat? Hè? Wat ga jij doen? Ja? Niks ga jij doen. Nee? Niks ga jij doen. Nee, kom aan nou, weet je. Niks gaan Die moer ga jij doen, nee. wat jij wil. Maar jij houdt je wel rustig. Ja, jij houdt je rustig. Moet ik er nou... Ja, oké, nou dan heb je gewoon maar zo. Zo, joh, vind ik te gek. Vind ik gewoon te gek. maar- Wissel ik maar zo'n klein jochie Ik vind het ben. niet te gek. Oh, weg man. Ik neem het niet meer van die man niet. Zo'n klein jongetje man, dat kun je niet maken man. Ja, ik vind gewoon niet uniek man. Ja, wij hebben het gedaan. Ja nee, weet je, je kan Maar niet zeggen man. Hey, zo jochie ben, te gek vind ik dat. Zo, Want als ik zo zo praatje, vind ik te gek. dan kan ik niet Vind ik echt te gek. Snap ik er ook van. Nou, vind ik echt te gek. Dan ga je aanschoppen, zo jochie man. Ik had het leuk gevonden, die die geld in uit klap zijn karnes op uit. Gek niet man. Ja, want die andere gozer was te gek. Hij was gewoon te gek, alleen met de camera, dat moet hij niet doen gaan. Toch? Kijk, en dan moet hij ook niet tegen mij zeggen dat ik wat doe wat ik helemaal niet doe. Hij zegt jullie. Wat nou jullie? Wat deden wij wat? En we raken gewoon niet allemaal weer eraf hoor. Into the trail. Phoenix uit. Phoenix uit. Schokken dan Phoenix uit. Hé, dat was ons slachtoffer. Zondag. Hé, Pipi. Hé, Pijp. Hij Gerrit hier, jij. Buffy, hé. Te gek. Dat is de fout. Ben je te Gerrit? Dit is Garing, jongen. Hé, maar hoe jij die fout houdt? Gek, hè? Ja. Waar is Frankie eigenlijk, Gerrit? Hé, ben ik dat niet? Dat ben ik niet. Hé, ben ik dat niet? Godverdomme. Hé, kaartenkanker, dat ben ik. Ja, en ik was het knippen. Kijk maar, we speelden skins. Ga ik ook doen. Is nou Ja, dat stuk. ben ik, hé. Hé, mag ik hem hebben? Nee. Peter! Hé, schelen! Wat is die schelen nou? Ga weg, Engel. Met de kutcamera. Wunderbaar! Komt op tijd 5. Ja. 5 jaar, 10 jaar lang. 4 januari. Ja, alles wordt opgenomen namelijk. Apparaat gedaan. Hé, Ahmed! Je kan nu nog reclame maken voor Pebo. Fijn interview, fijn interview. Hé, allemaal F staat zeker hè? Even in beeld, even in beeld. Ja, je hebt wel een lelijke kop. Hallo, dit is Thijs. Dit is Thijs. Al dus. Nee, schelen, ja. Kom maar, Thijs. Hoi, rustig. Ja, je moet gewoon opvlukken man, niet aan me hangen. Dit is Thijs. Dat is een grappig van me. Wat nou het al?
En Buddha. Ja, waarschijnlijk als dus. En Buddha. Ja, dat vroeger, hè? Nee. Ja, aangeschuld, niet aan me hangen houden. Ik heb een heel duur ding in mijn zak. En dan gaat het stuk. Nou, ik ben niet gek, ik ben gewoon heel relaxed. Ik ben weer bestand. Mijn linkse direct, dat is mijn mooiste man. Slaan ik mensen in de ogen, maar stuk. Echt, hou maar uit elkaar. Vroeger is eigenlijk een paar op de wenkbrauw. Spat zouden, paf. Maar jongetje legt het veel aan mijn handen aan zo. Nog één, dan neem ik een kaartje. Dat is wel te gek. Wie van mij de gulden? Lik me rijp! Dat paard me maar, voor die gulden. Nou, kom dan met... Wat weet je aan en dan zal ik even met je meelopen zo meteen. Ik heb het al. Ah, Ja, zeg ik zo. nee, dus je mag er rijden. Even kan ik hier zo. Ja, even wachten. Utrecht, hè? Even kijken of Utrecht dan zit. Ja. Wat zal er gaan gebeuren als Utrecht komt? Ja, ik hoop Stijn gewoon. Maar ik weet het niet. Ben je er nerveus voor? Hè? Ben je er nerveus over? Ja, nerveus? Waarom nerveus? Nee, helemaal niet. Thuis ben ik nou. Maar relaxed. Zien het wel wat er gebeurt. Ja, waarom man? Shit. Ik heb geen Stijn, man. Hey, Kom op!
Rustig, rustig! Kom omhoog. Met een paar in elkaar gebouwd daarna. In Utrecht. Ja, dat was wel een gekke. Hey! Kom op, Dikkie. Ja, dat was wel. We werden gewoon per Utrecht in elkaar geslagen, weet je. Nou, dat was wel even te gek. Even wijs kijken dan. Dat was leuk. Dat is leuk. Ja, ik vond het wel leuk. Met een paar flink genield, ja. Was wel te gek. Ze waren bang ook trouwens. Heel erg bang. Ja, je hoort het. Alle bunningsjaar is plat. Dames en heren, dat betekent 1-0 in het voordeel van FC Utrecht door de nummer 8, Gerard van der Lem. Ja, er wordt een hoop huissporters hè. En weinig Utrecht-supporters. Maar er is wel net gestoken. Er is gestoken, ja, dat kun je zien, ja. Ah, mobiele eenheid was er niet, hè. Nou, dan is het vrij kans zeggen. Nou, ja, gezien. Nu zijn ze er dus. Ja, maar wat heb je nou? Je komt hier toch als supporter? Wat heb je nou zoiets? Je komt hier aan supporter, je komt je ploeg aanmoedigen. Je gaat extra naar Amsterdam omdat ze geld nodig hebben. Nou, dan ga je naar Amsterdam. Nou, ik ga liever naar Vitesse hoor. Ik laat mij geen open opsteken. Ik kom van Utrecht. Nou, als ik nou juich, heb ik een mes in mijn donder. Daar pas ik voor. Schop die spelers neer! Schop die neer! Schop die spelers neer! Schop die neer! Schop die spelers neer! Als het kan! Als het kan! Schop ze de kanker! Schop ze de kanker! Als het kan! Schop ze de kanker! Schop ze de kanker! Schop ze de kanker! Als het kan! Vieze fascisten! Vieze fascisten! Achterin! Leo, zie je hoor!
Ik poep op die F-site. Utrecht! Wil ik zijn! Nou, daar zijn we weer. Wat hebben jullie gedaan? Nou, station Zaad geweest. En nou hier ook. Nou, wel geen traan gezien, godverdomme, nog een niks. Nou ja, weg hebben hè. Nou, je hebt hier de wapen. Maar je hebt de Utrechters niet meer gezien? Nee. Ja, hier ook in alle park, maar niet die groep. Die Maar waren al weg. Iets gedaan? Nee, jammer genoeg niet. Jammer. Hè? Ja, jammer ja. Hoeveel is het eigenlijk geworden, die wedstrijd? Hè? Hoeveel is die wedstrijd geworden? 5-3. Ja, dat dacht ik al. We zijn een paar minuten voor aanweg gegaan. Vorige keer ook binnen, 2-2. Toen we weggingen 2-1, ja. toen was het 4-1. Ja, 4-1. Ja, ja, dat was wel leuk. Dat was even lachen. Zijn denk ik van mij wel lekker naar huis. Of zijn. Ja, ik ga naar huis, ga ik het sport kijken. Oh, sport zien. Ja. Pak de meid wel. Ja, niet? Ja, ik pak wel een meid. Nee, ik kan niet meid. Dus 8 man. Sla je trouwens vast. Ja, dat is te gek elkaar. Ja, gewoon. Naar de kant. En de goal. Eenvoudige score. 1-1. 2 minuten voor de rustsignaal. Aanval over links en dan is Kiep toch weer aanwezig. En brengt de score gelijk. Tjöla Link. Hoek aan de linkerkant. Jesper Olsen. Olsen. Oh, dat mooi gedaan van Jesper Olsen. Zo'n jonge speler en dan zo kalm, zo koelbloedig, zo vol overzicht. Surlicht. Waar ga je nou heen? Moeder? Ga je vaak naartoe? Nou, niet vaak. Wel regelmatig. Weet je moeder van het vechten voor jou? Ja. Vind je Daar dat hoort ze wel wat van. Niet zo lang. Niet zo lang. Weet je eigenlijk wat voor toekomstbeeld jouw moeder van je had toen je een kind was? Nee. Heb klaar niet daar. Weet ik niet. Wat voor idee heb jij eigenlijk over je eigen toekomst? Over de toekomst? Nou ja, bullshit. Niks. Waarom? Dat is toch niks, man. Hier stel ik je van die lapenrikken met bommen te spelen daar. Ja. Kom maar. Toekomst. Ja, moet je kijken, er wordt voor 60 miljoen een stouwpracht gebouwd. De halve waterplaan wordt in het baan gehakt. En als je protesteert, dan ben je gaais en daar. Dat soort dingen. Maar ja, dat is het beleid van de Nederlandse regering. En dat is zo rot als maar kind. Ja. Kan jij leven met het idee dat je geen toekomst hebt? Nee, daarom ben ik er ook niet tevreden mee. Dat laat ik ook duidelijk merken. Ik ben helemaal niet tevreden. Ik bedoel, je leeft nou ook van dag tot dag, weet je. Elke dag is gewoon overleven. Gewoon. Overleven? Ja, zo zie ik het wel. Als je nou eens kijkt wat er allemaal echt gebeurt, het is echt het is drop of eronder. Het is allemaal complex. Ik zit er nog steeds bovenop, maar hoe lang nog? Nou, als je eronder zit, ja, dan zit je in de verkeerde kant van het park. Als je waaronder zit? Nou ja, daaronder kun je een heleboel dingen onder verstaan. Harddrugs, geldproblemen, schulden. Nou, zijn jongens die gaan dingen doen omdat ze allemaal geld hebben, gaan ze dingen doen die helemaal niet mogen.
Kijk, nou, dan kom je eronder. Ik bedoel, dan kom je in de moeilijkheden gaan met de politie en zo. Nou, dan moet je gaan oppassen. Nou, dan is er iemand met een beetje losbaan. Nou, dan nemen ze Chinees. Maar dat is wel zo geweldig lekker. Dat al die ideeën, al die problemen ben je kwijt. Nou ja, en dan kun je gewoon van alles gaan doen gewoon. Hè? Nou, maar de volgende dag heb je weer dat spul nodig. Dat soort dingen. En dat verandert je, zeker. Wil je eruit gaan? Maar jij loopt niet op straat en ik wel. Nou, ik heb ook altijd op straat gelopen, maar Nou, geen geweld. Maar jij loopt heel anders op straat. Kijk, ik heb mijn kop al tegen en zo. Ja, dat is flauwekul. Nee, dat is geen flauwekul. Als ik op straat loop en schelden maar voor fascisten, vind ik niet zo leuk natuurlijk. Nee, maar hoe heb je dit dan? Nou, omdat ik een kale kop heb. Dan schelden ze je uit voor fascist. Want dan ben je per definitie al een fascist. Dat vind ik onzin. Nee, nou ja, de mensen generaliseren. Ik zeg ook niet dat jij... Ja, dat weet ik natuurlijk wel. Ja, nou, kijk, en als ze dat dan zeggen, dan word ik boos. Resultaat? Vechten. Ja. Ja, nou, ik bedoel, ik scheld andere mensen toch ook niet uit op een haarskleur of op hoe ze eruit zien en zo. Dus waarom moeten ze het mij wel doen? Kun je dan niet beter denken van ik ben een stom mens of zo? Ja, maar die stomme mensen zeggen het wel even. Ja, dat weet ik wel, maar... Het zou meer oplossen als je dacht wat een stom mensen gewoon doorliep, hè? Ik denk dat ze volgende keer maar als je niet nou altijd doorloopt, dan word je altijd gescholden. En als je altijd doorloopt, dan blijven ze schelden. En ik heb nog altijd ervaring gehad, als ik zo'n hoek heb gegeven, dan zeggen ze meteen niks meer. Dan zeggen ze het niet meer. Dan zeggen ze helemaal niks En meer. de volgende week ook niet? En als ze de volgende week dan weer tegen me zeggen, dan krijgen ze het weer. Precies, die zeggen ze volgende week ook, morgen zeggen ze het ook en overmorgen zeggen ze tegen een ander. Ja, maar niet tegen mij. Nee, maar ze blijven het wel zeggen. Ja, maar niet meer tegen mij. Met vechten kan je niet de wereld verbeteren. Dat zeg ik ook niet, maar dat lost wel een hoop. Absoluut niet. Ik word ook wel graag kwaad hoor, misschien. Maar als ze me op mijn ziel trappen, dan word ik helemaal gaaf. Dan ben ik helemaal... Ik bedoel, zoals in Maastricht, dat agenten... Dat je met de gummilat in elkaar wordt gebuikt omdat je een trein moet halen en dat ze dan naast je lopen. Ja, jullie zijn toch maar vieze joden en anarchisten. Dus wat wil je nou eigenlijk? Is je eigen schuld, vraag het toch om? Dan heb je nog niks gedaan. Hè. Dit is een hele rare situatie natuurlijk, hè? Nee, er staat een kereltje van 18 jaar met een snorpijgel onder zijn bek en die gaat mij vertellen wat ik moet gaan doen. Ja, en zo niet met die met elkaar. Nou, dat ook kan je die dan één keer agenten hebben een proberen. hele vreemde werksituatie op het ogenblik, of niet soms? Nou, dan had hij maar een vak moeten leren. Nou, ik dacht dat de agent ook een vak was, maar goed. Nou ja, Nee, dat is flauwekul, hè? Die hebben ook een... Ja, ze hebben een heleboel, taak om de orde te handhaven en om mensen te helpen en niet om mensen in elkaar te buiken. Dat is hun taak niet. Nee, Dat zijn toch geen kampwachters? Nou, ze dank niet zo. Nou, dus zo doen ze zich af en toe wel voor. En zo handelen ze ook. En alles wat hun zegt moet gebeuren. Je mag dit niet, je mag dat niet, je mag zus niet. Af en toe dan mag je niet eens met je kop uit het raam hangen. Nee, maar is het niet hetzelfde systeem als wat jij in de stad toepast? Enfin, als ik niet de eerste map geef, dan word ik toch ook geslagen. Zou die niet hetzelfde... Nee, dat is niet zo, want ik loop niet in de stad van als je maar... Nee, als er iemand wat zegt, dan... Ze zeggen dat je op moet zouden met je zo niet timmeren in elkaar. Dan zeg ik dat hij maar rijdt kan liggen. Dat ik zelf wel bepaal waar ik loop. Nee, en alleen waar ik Nou, en ik bedoel, laat hij dan maar op papier eens bewijzen dat hij met zijn wetjes, dat hij mij daar niet kan laten lopen.
Want dat is allemaal openbaar terrein, Nee, dus dan mag maar iedereen lopen, hij dus hoeft- ik ook. Hij hoeft niks te bewijzen. Jij moet bewijzen, want je bent altijd fout. Weet je dan? Ben ik altijd fout Ja. tegenover, omdat ik op een station loop, ben ik zie dan je toch? altijd aan de Ja. fout. Nou, je hebt het Ja. al zo vaak meegemaakt. Het is heel stom, maar het is wel zo. Ja, nou, dan klopt het rechtssysteem in Nederland niet. Nou, Het zal ook wel niet helemaal dan kun je- kloppen, dan maar kun goed, je- er zijn nou, er weer... Dan kun je ook wel weer regels op Ja. toepassen. Dan kun je zeggen, nou, uw rechtsstaat is in mij niet. Dat hoeft ook niet. Nou, Maar dat bepaalt dus ook dat die wetten die hun vormen, dat die niet gelden voor mij. Want die slaan gewoon heel. Nee, voor jou gelden ze niet, maar voor het algemeen wel. Ze worden toch op jou toegepast. Maar Ja, niet soms. maar dit zijn Dat allemaal bedoel wetten ik. die niet bestaan gewoon. Ik bedoel, hun kunnen niet bepalen in waar jij mag geloven of wel of niet. Dat kunnen hun niet bepalen. Hun kennen niet als jij buiten. Kennen hun niet zeggen, mevrouw moet die kant op, die kant op. Dat ken niet. Nee, het zou wel Als ze dat doen, vervelend vinden. nou, dat zijn